voor het gebruiken van de elektronische sigaretten. Wanneer u gebruik wil maken van het toilet, er is 1 toiletgeel voor de cabine, 2 toiletten bij de deur waar u bent binnengekomen en 2 toiletten ter hoogte van rij 30. Achterin het vliegtuig bevinden zich geen toiletten. Wanneer de riemen vast is uitgegaan, kunt u eventueel de